De internationale klimaatconferentie, die van 12 tot 15 februari werd gehouden in de ballroom van Hotel Torarica, is middels een fieldtrip naar onder andere het district Para officieel afgesloten. Tijdens deze trip heeft de delegatie een bezoek gebracht aan de cassava-aanplant in het dorp Mata. Met het bezoek van de deelnemers aan de klimaatconferentie in Suriname hebben we is Mata weer op de kaart gebracht. Laten we zeggen internationaal, want er zijn verschillende deelnemers uit verschillende landen hier geweest. En die hebben dan ook gezien hoe wij hier omgaan met ons milieu. Want ze hebben een paar plaatsen bezocht, kostgronden, en hoe wij daarmee ook omgaan. En het is voor ons als Mata ook belangrijk dat wij dat weet, zodat als wij het project hebben ten aanzien van milieu, en dat we daar dan ook ergens toe kan kunnen hebben. De mensen hebben een rondleiding gehad. Welke plaatsen heeft u de mensen zo aan laten zien? In ieder geval zijn we begonnen met het kennismaken en de geschiedenis van Mata doorgegeven. Wat is Mata, hoe is Mata, door wie wordt het bewoond? Daarnaast hebben we aangegeven het belangrijkste product uit Mata. En dat is onze cassavebrood uit Kadekura. Dat is de zogenaamde peperiwatra. En daarnaast hebben we naar de mensen gebracht om te zien hoe die cassavebrood, hoe Kadekura, peperwater wordt gemaakt. Daarnaast hebben ze ook gebracht naar de mensen dus die klederdrachten nog maken, vlechtwerken, in het vlechtwerk en boutisserieën, dat soort zaken. En daarnaast hebben we dan ook kunnen proeven het jongste product uit onze bittere cassave, de ice cream uit bittere cassave. En als sluitstuk hebben we ze gebracht naar het kostgronde, een ananasveld en een mixveld waarbij ook naast ananas ook andere producten verbouwd worden op één kostgronde.